Dit is mijn IWP-plek. Hier ben ik elke donderdag. En hier loop ik mee in de klas met de IB'er. Ben ik echt in de praktijk aan het werk wat ik leer op school eigenlijk. Tijdens de dialoogsessies. Vanuit de dialoogsessies tippen zij stoornissen aan of gedrag van kinderen. En ik zeg, nou, als je dat met mij deelt, we hebben zoveel kinderen op school, kan makkelijk een match maken. En dat vindt ze heel fijn, want dan, ja, dan zie je van, oh, mag ik dat dossier lezen? Mag ik daarmee verder? Mag ik iets met die kinderen? En zo gaat dat. Ik kan altijd bij haar terecht als ik iets nodig heb, als ik een vraag heb. En wat ook fijn is, dat ze me overal bij betrekt. Ik mag mee naar een oudergesprek, ik mag mee een observatie lezen of ik mag een onderzoeksverslag lezen en dan voor mezelf gaan uitzoeken hoe ik dit in mijn portfolio kan verwerken. Dus dat vind ik wel heel fijn. Wat er in een boekje staat, is vaak niet wat er in de dagelijkse praktijk is. Als je kijkt naar ieder wezen, ieder mens, ieder kind is anders. En daar moet je gewoon op afstemmen. En dat leer je echt niet uit een boekje. En daar moet je gewoon mee leren spelen. En ja, van goh, wat doe ik? Welke interventie zet ik in? Welke laat ik? Om daar voeling mee te krijgen. Dat is gewoon heel belangrijk. Je gaat echt die praktijk in. En je mag dan ook echt gewoon naar een werkplek. Je gaat samen met mensen uit het werkveld kijken, je gaat meelopen en uiteindelijk ga je ook gewoon zelf best wel veel dingen ondernemen. Je leert hoe mensen in het werkveld daadwerkelijk de baan pedagoog uitvoeren. En doordat je dus zo'n goede, ja, eigenlijk een driehoeksrelatie hebt, dus van school naar je coach naar je IWP, haal je daar gewoon heel veel informatie uit en kun je daar ook heel veel van leren. Het is heel leuk om met Pippi te werken. Ze brengt heel veel gezelligheid met zich mee, maar daarnaast is het ook heel erg leerzaam, want ze vraagt heel veel. En door het vragen, en dat doet ze naar iedereen, van waarom doe je dat en hoe zit dat en waarom zou een kind zo reageren en waarom handel je dan zo en waarom reageert een kind daarop, dat zet ons als team juist ook weer aan het nadenken. En dat is super mooi, want dan krijg je ook de communicatie met je team weer. Dus eigenlijk is het dan ja, het cirkeltje weer rond. Dus dat je het met elkaar doet en dat de stagiaire daarin helemaal inpast.